Now, this just in, police officers in Lancaster, Pennsylvania, were asking people to be on the lookout for a man who robbed a store. And I think we do have his description. Can we take that? Let's take his description. This motherfucker don't miss. No, he's fucking good. That motherfucker don't miss, man. He's good. In the heat of battle, he don't miss. No. In the heat of controversy, he don't miss. No. Yeah, what's up? Als ik bespeel, kom eens begin. Kom eens begin, als je bespeel, kom eens begin. Kom eens begin, als je bespeel, kom eens begin. Kom eens begin, als je bespeel, kom eens begin. Kom eens begin, ja de kom in de game, maar de move in de kisket. Wie je ziet baas in de kom in verpraten. Boet dat is bang, ze kom met de ami. Ook nog praat van ik is een klaar niet. Denk je ze baas en boet dat is funny. Kom in de game, vanaan ga je dagen. Denk je ze red, maar die poes zo veel. Kom van je 5, wat zoek nooit in. Ogen met babas, ik kom voor een shot. Wie je ziet baas, ik span als je kop. Hoe kan het blok?